hè? Doe nou eens even rustig. Gewoon lief zijn, ja? Gewoon... Kijk maar even naar de deur, hm? Ja, kijk maar naar de deur. Papa komt zo. Oké. Oh, jee. Yeah. Wat dan? Weet je nog, Boudewijn? Wat dan? Jij kwam langs en ik sprong meteen om jou. Man, ik wist niet eens wie je was. Ik wist meteen, papa. Ja. Hey! Doe jij eens even rustig met je vader. Oh, joh, ik... Ga maar naar je kamer. Nee. Bel. Niet. Nu. Stom. Ja, dat kan best wel zo zijn, maar je gaat gewoon doen wat je moeder zegt. Je ziet er goed uit. Ja, jij ook. Ze heeft net opgeruimd. Het was een colerenzooi hier. Overal flessen. Jij, kamer, nu. En het stonk... Mickey! Okay! Ja. Ik had het je eigenlijk best wel willen vertellen, maar ja, maar? Ik dacht, die zit daar helemaal niet op te wachten. Oh. Je was zo hals over kop vertrokken. Hoe gaat het met je? Wat? Wat zit je nou te kijken met die ogen van je, alsof er iets met mij in de hand is? Wat was dat? Overal flessen? Alsof jij zo netjes binnen de lijntjes piest. Collerenzooi. Ik weet eigenlijk helemaal niet of het wel jouw kind is. Als jij nou eens gewoon naar huis gaat, hè? Ik zit namelijk helemaal niet te wachten op gezelschap. Ga naar huis. En blijf weg. Je had het ook gewoon kunnen vertellen. Ja, had ik kunnen doen, ja. Maar tegen wie dan? Tegen Boudewijn, zonder vaste woon- of verblijfplaats zeker. Ja, nee, sorry. Hier of daar misschien een of ander jongensnest. Maar dat is het dan toch ook? Ik ben zijn vader, kan je zien. Kijk naar zijn oog, naar zijn mond. En als hij loopt, groeien er lelies uit de grond. Ik ben zijn vader, hij is ook van mij. Maakt me gelukkig, maakt me vrij. Ik haal hem weg bij jou, ja weg uit deze stront. Je mag hem lenen als een boek. Maar waarschijnlijk raakt hij zoek, want je leeft alleen maar van je eigen wind. Ja, je bent een vuile egoïst, die alleen maar buiten de pot pist. Wat zou jij moeten, wat zou jij kunnen met een kind? Hé, hey. Het is mijn kind. Het is mijn kind. Raak hem niet aan. Raak hem niet aan. Hij is van mij. Hij is ook van ons allebei. Het is mijn kind. Mijn kind en van jou. Ja, van jou. Van jou zit er niks bij. Als je nou eens door midden snijdt, een half zoontje allebei, zeg maar welk stuk je het liefste hebben wil. De voor- of toch de achterkant, neem allebei een kinderhand. Misschien is ze dan even stil. Jij bent geen moeder, tronkentoor. Jij kunt niet zorgen, dat kan je niet. Want als hij dorst heeft, komt er whisky uit je tiet. Jij bent geen moeder, maar een wrak. En in je bloed pure cognac. Ik haal hem weg bij jou, jij vreselijk stuk verdriet. Je mag hem kopen, heb je geld. Oh ja. Geen stuiver uitgeteld. Want jij hebt je leven lang nog niet gedeugd. Man, wat moet hij leren dan van jou? Hè? Dat jij zo vreselijk van hem houdt. Ja. Nou, dat is garantie voor een totaal verwoorde jeugd. Hey, het is mijn kind. Het is mijn kind. Raak hem niet aan. Raak hem niet aan. Hij is van mij. Hij is ook van ons allebei. Het is mijn kind. Het is mijn kind. En van jou. Zorgen voor het kind.
denk toch aan dat kind. Van jou zit er niks bij.